Sjoch eens even om je heen. Het is gewoon zonde. Hier inderdaad de massen en de lijnen wapperimutten. Dit hier gewoon havenwurmen in Balzert. Maar wat is er misgegaan? Wat is er misgegaan? Nou, eigenlijk is het weer de ambities van de gemeente om in 2012 weer het al, om hier een haven te realiseren en meer voor de toeristen en recreanten te budgetten. Friese meren projectjelden die wie in de maar niks. Dus het moest dat weer een doel op zich. Meer recreatietoerisme hier naar de stad te halen. Zij hebben daarvoor uw skiphuis nodig, want ons de haven het realiseerd worden. Dus op de Joen Instituut dat wij uitnodigen waren met ondernemers, tunders en wij als Balzert de Watersportvereniging. Ja. Toen dachten wij toen we nu gaan, dit is een kans, dit is geweldig. Ik ga terug. Maar er komt dus niks van. Nee, dus toen ik daar zag, 1,3 miljoen laten voor Balzert op de plank. Zo'n ton voor het realiseren van beweegbare bregen, matrixborden, op afstand bediening van die bregen. 2 ton voor markrieten plakken aan de zuidkant van de Azoon. En een haven daar weer 4 ton luiden voor op de plank. Nou, dan denk je van, het is de gemeente, mooi Noordpaal die dit plan ontwikkelen heeft, prachtige plaatsjes, wij gaan er zien aan. En ze raken u zo dat het uw ambitie mooi was. Ja, je bent weer een enthousiast maken. Je bent er zelf ook maar aan de slag gegaan. Ga je er een soort tijd in stutsen? Ontzettend. We hebben ondernemers praten, maar buurt, meest kunt de buurt, uw leden, net te vieren. Want we hebben een bouwcommissie gauw nodig. Onderhoud skiphuis is ieder jaar van belang. 3 sneuren. Dan kunnen we 2 jaar uitstellen. Want per 1 januari 2016 hebben wij een nieuw skiphuis. En laat je een haven. Helaas, we staan nu nog bij de tuintjes in het skiphuis.